misschien op reis. Geef haar een zoen. Onze Justineke gaat met pensioen. Zij wil graag andere dingen gaan doen. Veel vrije tijd, misschien op reis. Ik blijf groep 1 en groep 2 na op weg zijn er al zoveel jaren. Omdat zij ons verlaat, lukt het mij bijna niet meer om te bewaren. Want zij is zo'n lieve juf, en maakt woord of gebaar. Want zij is zo'n lieve juf, altijd staat zij voor je klaar. Geef haar een zoen, onze Justineke